Ekran! Ekranen geef dich op, als wanende waar. Ekran! En ik lood die aan met ons touwteranen. Hier wil we een gouden titan en daarbij God kennenleren. Welkom, lieve vriend. Welkom tot het programma Ekran. Dankzij dat u vandaag hier erbij bent. Dankzij dat u eingeschaltet hast. Mijn naam is Eduard Giesbrecht en ik heb met mij hier vandaag Arno Pauls. Welkom, het eerste Mal dit programma. Weil die Tschüssig hier en ik hoop dat het niet het laatste Mal. Kannst du dir einmal vorstellen, wer ist Arno Pauls? Okay. Also, ich bin Arno Pauls in Brasilien geboren, aufgewachsen. Ich bin Pastor von der Dreisastien-Gemeinde. Wir sind mehr im Süden Brasilien. De stad heet São José dos Pinhais. Het is bevrijd, over 30 jaar. En het had 3 kinderen, zijn ook al bevrijd. En het is groot open geworden. Oh. Dat freut mich sehr. Op Spanisch zei je dan felicidades. Ja. Heel glücklich met het. Ik weet wel veel kinderen zijn en dat is zeer schön. We hebben vandaag een ganz bijzonder thema wat we willen van reden. En dat is over een boek dat nennt zich Paixão pela Colheita. Zoals hij hier zegt, hij is van Brazilië, naar van Brazil. En doorreden zij Portugees. So hij heeft een boek geschreven op deze spraak. Wat wil we dat even zeggen? De live er een duipetje vuil voor de aard. Dat wil dat ongeveer zijn. Op dat boek is een weitoorboven. Dat bewijst op de aard wat er is. Maar we willen niet van de aard van weit reden. Niet zelf van de aard waar we van de reden. Het is opgewassen in een huis. Mijn ouderen, besonders mijn vader, hij was een evangelist. En zet klein op, zie je zo dat hij tot immer ervaren. Mijn vader heeft een leraar, dat was Abraham Pauls. Zet het klein op, we voeren immer met hem met. Voor 35 jaar mocht hij een evangelisationarbeid en gevangenis van jongens bij onze stad. Daar waren ongeveer immer 200 jongens vast. Mijn vader heeft een leraar, während de week. En om wetjenen namen ze een trajectmoney en eentje dan nog een gevangenis, zondag namiddag. En speelde dan trajectmoney, dat is de rechte, ja. Trajectmoney, er eentje aan dat accordeon, ja. En predigt voor deze jongens. En hij voert dan immer met, zet klein op. Dan hij dan al voets van klein op geleerd. En wat mij van deze tijd zeer wichtig is, ik zag veelmaal zag ik dat manche van zijn vrienden van mijn vader, die zeiden, Abraham, dat helpt niet. Dat zijn ze sowieso, deze jongens zijn dat vast, dat helpt niet, want du dat predigt voor. Die zijn er sowieso verloren. Maar nächsten Sonntag weer water door. En dan al manche zeiden, weet denkst du, dat deze jongens van die Jezus aannemen, bloos wie zij daar vast zijn, denk dat helpt wordt, nächsten Sonntag weer water door. En zo maken voor 35 jaar. En veelmaal heeft de grote mensen in de stad getroffen, die zeiden, leraar, chance me nog? Nee, wer bist du? Nou, ik zie de uitwoord, ik weer dan en dan mal daar vast, en dan niemals vergeten wat du ihm gezegd hast. Ik heb Jezus aangenomen als mijn rader, ik ga tot dus en de church, ik woon daar, ik zie bevrijd, ik wil me bedanken. En zo zie ik opgewassen, hij tot zijn van klein op, en dat we immer mijn hart ook de mensen evangeliseren. En zet klein op, uiteraard had je geleerd dat je hebt maar 2 soorten mensen op de wereld. Die wordt geraad zijn en die worden nog niet geraad zijn. Okay. En die wist dat hij van een groep naar de nächste groep komt. Dat is het, krijg. Okay. Dat is het. Zij zijn een beetje terug in die leven en hoe komt het dat u van de eerste dag een pastor bent en dat u voltijdig in de kerk arbeid is? Ja. Vielleicht dat u een beetje verstaan. Het is opgewassen in een stad van ongeveer 2 tot 3 miljoen inwoners. En dat we alles op Portugiesisch, we hebben thuis nog plaatjes gereed over een ganzen emmer Portugiesisch. Mijn gemeente, het zijn ook alles Brazilianische mensen, ongeveer 1000 matchlieden. En dus hoort deze mensen al evangeliseren. Dat zijn we zo van thuis opgewassen. Ik heb mijn leven ontwikkeld, je arbeid hier en daar. En als hij dan 32 jaar oud werd, dan ging je dan in de gemeenschap, dat is een ganz pfingstliche Gemeinde.
En het heeft immer geschafft mit Menschen, zeg maar dat, vrijbidden. Zum Freibeten waren die von bei der ersten bis Correct, zehnte ja. weer en so wieder. Aha. En ook met dat de mensen geheild worden. En manche mensen hebben een grote influentie in mijn leven gehad. Zum Beispiel Rainer Bonke, dat is weer einer. Dat is de grote evangelist. Het zei immer van er leven Gott 5 mensen op de wereld vandaag braucht. Ganz bestimmt, dass hij einer von diesen 5. Ja, mit dieser großen Evangelisation in Afrika. Het zie daar een paar Mal gewesen mit ihm. Hij is bij ons gewesen. Wir sind dann gute Freunde. Und so haben wir auch in onze Gemeinde mit, was sagt man, Kurz de Kures. Einfach Gottesdienst, wo besonders über Heilung gebet wird. Krijt, zo is het. En dat was alles. Dat was. En we hebben dan later een ministerie, een dienst. Ein Dienst, Ein ja. Dienst. Bloß von Evangelisation. Das heißt, Jesus ist Meier. En op Portugiesisch heißt das, Jesus ist Mais. En Was will je sagen mit Jesus ist Meier? Was bedeutet das erreichen? okay. Eerstens, Jesus ist Meier, dat gaf de lieve God mir een droom. Het weer het schleipbrood. En dan zag hij een paar mensen van mijn gemeente dat hij evangeliseren was. En die vangen aan te zingen. En hij hield wat zingen deze mensen dan. En die zongen, Jezus is Meier. Nou ja. En dan bid hij daarover en hij verstond, Jezus is Meier als irgendwas Schlechtes, wat die passieren kan, ook Meier als irgendeine vrede, wat du gehad hast. Jezus is immer Meier. Ja. En zo hebben we dan nu voor over 15 jaar al met über 20 Jahre mit Jesus als Meier gearbeitet. En Evangelisationen, en Gottesdienste von Heilung. En dan komt das Buch krijgt. Ja, dat wil ik nu krijgen weten. Wat het eerste reich in dit boek geschreven? Dit boek, dat is, het vangt aan met een vers van de Bijbel. En dat mocht die wat dit heerst meddelen. Viele Menschen während mijn leven, christliche Menschen, die sagen mir so, ja Arno, ich glaube an Jesus und ich schaffe bei der Church, aber evangelisieren, das ist für die Evangelisten. Das ist für Menschen zoals du, das ist für Menschen zoals Eduard, das ist für die jungen Menschen, das ist nicht für mich. Ich schäme mich oder ich will nicht oder ich bin zu stolz dazu oder die Menschen haben allerhand Ausreden, um nicht evangelisieren. Und die Bibel sagt uns dort, in Markus Kapitel 1, Vers 17, und Jesus sagt an, kommt und folgt mir nur, ich will zu Menschenfischer machen. Das erste Teil von diesem Spruch, dat gefällt uns sein, das ist wirklich ein großes Geschäft. Jesus sagt, folg mir nur, und du weißt, was dann passiert. Natürlich, wir wollen alle Jesus, wir wollen Rat worden. Ich will Jesus folgen. Aber als hij ons raubt, heeft hij al wat versproken. Hij zei, weißt du wat, du wirst mir folgen. En ik, Jezus, verspreekt dir nu, ik zelfs word van die een mensenfischer maken. Also, wanneer ik zei, dat hij niet evangeliseren kon oder wil, dann fallst du noch nicht Jesus noch. folgt nog niet Jezus nou, oder ik zei, hij is een Lena. Een Lena. Een Lena. Oder het zei dat de Heilige Geest niet de kracht heeft om meer mensen vers te maken. Aber ik weet dat du geloofst dat Jezus is niet een Lena en dat de Heilige Geest alle kracht heeft. En mijn vriend, als hij dit dan zegt, dan het zei met van ganzem Herzen, du bist een mensenverser. Want Jezus heeft dat versproken. Bist du in Brasilien geboren, in Canada, in Mexico, in Bolivien, wo du geboren bist, wo du leefst, rondom, de mensen wat rondom die zijn, dat zijn dan, du bist een mensenverser. De Bibel zegt ons nog in Lucas kapitel 10, vers 19, dat Jezus, hij gaf ons autoriteit. Hij gaf ons de kracht. Hij gaf ons de kracht om even aan zijn vriend te wennen. En wanneer ik daarover denk, wie waren van deze kracht accountability? Wie waren prestar contas? Wie moeten Rechenschaft hebben? Wie moeten de verantwoording? Wie moeten Rechenschaft Herr Jesus wat ons vragen, wat hast du met mijn kracht gedaan?
Wat waar eten dan zij, wanneer hij mij dat vraagt? En het is me gewoon zeggen, deze kracht is daar, damit we meer mensen voor Jezus gewinnen. Dat is dat hoofdpunt van ons leven. Man kan leven voor zoveel zaken, maar wanneer man niet voor onze naasten leeft, dan is tijd verloren. Zum Beispiel, da wir ein Businessman, wo sagt man das? Ein Geschäftsmann. Ein Geschäftsmann. Und das Geschäftsmann, der war sehr reich. Ein junger Mann. Und der wollte schrecklich reich werden. Und er kauft bei einmal ein Auto. Er hat ein paar Geschäfte. Und einer von diesen Geschäften, er verkauft Autos. Naja, dann wird mal da und betätigt mir und so. Dann fange ich an, zu evangelisieren, von Jesus zu reden. Er schaut mich so an. Hij zei, nee pastor, ik brauche niet Jezus. Ik zie nu Spiritismus. Oh. Ja, dat is voor mij nog. Dat is contact aan Spiritismus, wo zijn contact aan met de Beise Jester van Kraft zijn te nemen. Correct, ja, correct. En het zegt, weet du warst verloren gewoon voor Emma, want du zo wieder schaffst, want du zo wieder lebst. Hij wil me dan betalen, ja, aber wie hij wieder geschafft und mich wohl morgen, 6 Monate later, dan kon ik weer aankomen. En dan weet we dat, dan mogen we weer schaffen. Dan zei hij, weet je, du brauchst du mir nicht komen. Du brauchst Jezus, du brauchst das ewige Leben. Dan zei hij, nee, de pastor, ik brauch niet Jezus. Nu ga ik met de Japaner, weet je, in Brazilië, daar is een Seita, wat zeg maar, Seita? Dat is een secte wat van Japan veel heeft. En allerhand occultisme zo. Nou, zo'n donkere zaken wat niet met Gott in de hand. En hij zei dan, weet je, du warst verloren gewoon. Du en de Japaner en alle. En hij wil me dan dal, maar het is hem de waarheid. Nou ja, een paar maanden later, dan weet wat dat, dan willen we dat schaaf te maken. Dan bezocht hij hem. Dan zei hij, du brauchst Jezus. Dan zei hij, nee, ik kom nu krijt van Chile. En daar weet bij de Indianen daar, daar had zo'n piramide, weet je. En daar had dan deze ganze Jester geschreven van de Indianen. Nu wordt zeer rijk voor. Du hast mit den Indianern alles verloren. Du brauchst Jesus. Maar dan weet man nogmaals daar, dan komt en zijn bureau een man aan, daar had zo'n grote medaillon, zo'n grote goldsteek van hier. En daar werden komische zaken geschreven. Vroeg ik dan, wat is dit? Hij zei, dat is mijn guru, dat is mijn leider. Mijn leraar. Mijn leraar. Hij zei, mensen, nu je beet verloren. Du brauchst Jesus. Nee, dan wird zo'n 2-3 jaar ohne Kontakt mit hem. Wat een dag roept hij mij aan, zegt ze, Arne, kennst du den Mensch? Hij zei, ja. Kannst du hem helpen? Hij zei, waarom, wat is passiert? Nee, hij heeft alles verloren. Hij is in zijn stof, hij wil zich doodmaken, hij boot niet, hij eet niet, hij heeft een grote boot. En hij is in depressie, wat zeg maar. Dat is een depressie, ja. Hij zei, ja, ik kan hem helpen. Roept hij hem aan, dan hebben we een middag bereid. In Brazilië hebben we zeer goede churrascarias, dat mijn gouden vlees eten. En hij was zo bezeten met dievels. Dus man, hij was zo schlimm. Hij kon me niet aanchecken. Dan zat hij voor mij daar. En dan, ik dacht bij zo'n mens, zo lang hij hem evangelisiert, die wordt nog een halve stunde bezeten blijven, het was eerst middag eten. Maar dat hij, de leber had mij dat al verzet. Nou ja, dan uit het eind, dan zei hij, du brauchst Jezus. Hij zei, ja, pastor, bitte help me, ik brauche Jezus. Nou, dan daar bekeerde zich. En dan hebben we een lange tijd met hem gearbeitet. En veel dievels weggescheid van zijn leven. En hij komt tot church, hij wordt getauft. En is een goede vriend van ons. En zo zijn zo'n geschichten van mensen die rondom ons leven in de broeken Jezus. Die weten dat plus niet. En wie zijn deze mensen vers? Vielen Dank, Arno, voor het Buch vertalen van die leven vertalen. Ik zie Emma waren beïndrukt van die leven. Ik schau veel met die hoop en dat geeft mij veel moed. En ik mag zeggen dat die dat kan veel moed geven zien leven, dat die ook een mensje verser best. Mag God die zegenen en tot het nächste Mal. Ciao, ciao. Dankeschön, dat u van de audio bijwierst. Wenn du Fragen hast, wat mitteilen willst oder ein Zeugnis geben willst, dann schreib uns im WhatsApp noch Meierteken 591 7788 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.